En welkom waarom op de Tjoekemar met Ichtener Bregen. Dat van de middag de tweede wedstrijd op het Tjoekemar zielt wordt. Ze lezen kleer voor de straat. Elke, hoe lang is het nog ongeveer? Ik denk dat ze haast binnen een minuut zitten. Want ik had de vlaggen gekregen. Ja, ze zitten binnen een minuut. Dus... En dan lijkt de jonge Jasper daar wel heel dicht op die line. Of zie ik dat verkeerd? Ja, ik weet net. Daar hebben we het al. Ze staan er al klaar voor. De Sjen, ja, die lijkt dicht op de line bij de onderste pin. Maar volgens mij zit er nog wat romte. Dan kan ze zelfs nog wat accelereren. Ja. En daar gaan ze. En we zien geen reservages voor een individu. Ze zitten er zelfs aardig onder machinaal. Ja, een hele voorzichtige start van de hele klasse. En dan zit ik een paar heel erg 4 achterin. Het Zwarte Wief staat Bob in. Het is hier de jonge Jasper die heel mooi bij de onderste tonnen wijs hield. Juster zeggen we dat Tony Brundel dwan. Toen dachten we dat hij zo'n hele mooie start hier en die kwam helemaal verkeerd uit bij de bovenste tonnen. Er zit wel een hele club bij hem. Maar Bob in is het gelijk al de Utentus die een minder start had en gelijk hoe stuurboord voort en beziek het nog wat goed te maaien. Hier het Zwarte Wief. En Walter de Vries, ik mooi voort. En hier ben ik gewoon alweer heel lekker. De Frensje, ja, Gerrit ziet Huisman, helemaal opsluiten daarachter. zit opsluiten. Ja. Is er maar ik net zo mooi voort. Zeker Heerskop, ik in de middenmoord. En de set van deze Ulbeswaga, die zit vrije wien en vrije wien in de midden. Die had een gotje onder hem. Dus die kan... En die mat ik goed zielen. Hij had juist de woon, maar door die twakkisantje bleef hij onderin dat klassement staan. Dus wil hij net degraderen, dan zal er toch weer heger op in dat klassement komen met de Jood. Ja, dat is ben nog, zoals het Krekkel zei, nog maar 3 wedstrijden ziel. Dus ik ken nog van alles. Maar ja, de eerste 12, dat zijn al hele dure punten. En zijn aantrekker, ja, die had er al vergriemd. De Lonneke. En de Grietje Opens daar. En dan is het toch Makkum, wat heel mooi boppen, zowel Tony Brundel als de jonge Jasper Weirend. Die leidt in een betere positie. Die kan eens draaien wanneer hij wil. Ja, dan rekken toch de jonge Jasper hier wat in de verdrukking. Ja. En zeker hier Skop Jet ik hoe stierwoord voor het. Die zie ik het de vrije romte. En ja, dat kende ik heel goed, maar dat skip. Dus dan zeggen we dat ik Ulbe Zwaga die vrije slagen eerst een stuurboord maken. En die pakte daar toen heel goed uit. Hier Klaas Peres voorin. En daarachter toch de strijd tussen de jonge Jasper en Tony Brundel met de Lietse Lies. En dan zien we toch dat Tony wat heger en hudder rent. Ja, die rent hudder. Maar ze zitten dicht op. Ja, hier hebben we het nog een mooier beeld ervan. Jonge Jasper had nog vrije wien. Maar ken je een kant uit. Maar het wacht je op de oren dat die draaien gaan. En Sjurre zo mooi als ze synchroon met elkaar opzielen. Ja. En dan ben die piepsters hele mooie scootjes. Want? Ja, die koppen die ben gewoon, die hebben wat van die bolle wangen, zeg maar. En ja, dat is technisch had dat er niks mee te maken, want het zit al in je boppen wetter. Maar dat is gewoon het aanblik van het scootje. En hier de Utentus van Florian Zwart, die het nog net een gelukkig kampioenschap heeft. Zit nog net in de gevarenzone. Je zit gewoon nog op een 8e plakje. Nee. Maar ja, dat komt omdat er gewoon een heel soort oren al heel soort punten op roen gaan natuurlijk. Vrouwtje Ozinga. Die hier door de win. Die Tony Brundel is voortklapt en dat is voor hun het teken dat ze gelijk door de win komen. Want je wil gewoon, maar deze hudde win weer, want ze zullen de meesten toch maar reefje erin. Net hoe een stuurboord bij die bovenste ton uitkomen. En we hier juist al over de Tjoekemar. Nou, hier, ik werd eens even wat op Google, maar die is niet bekend als het spookmeer. Ja, maar toch de onlees van die eilandjes zit dat het minder slim worden. Ja, het is de wegen weer wat brutsen. De Wien komt je wel heel erg goed vlak, dus steeds maar on. Ik vind het die snel die gwaai.
zit hier nog een Tjerkhoff, waar ze doorheen de zielen. Ja, Dus van dan der zou ik. je van hoe lang kan ze trossielen de skippers. Nou, Tot ze binnen. ze kan hier op het Tjerkhoff vast lezen. Maar dan zit je daar, maar je soms, er is wat een ondiepte en dan kun je soms ik hoor hinnen stuitsen Ja. maar de wegen ben altijd minder worden. Ja. Nou zullen we even... Nou zie ik je nog in Grijfstien zetten, maar die Safvier stekken ze net boppenwetter. Maar Ja. David, ze zijn al je leden zo stuurboord. Ze zijn nou onderwijs naar de bopperste ton. Nou, Want we hebben nog net hoe de baan hoor. hey, ik had het nummer op het stadskip net jongen. We winnen er wat let in. En dus misschien kan Afke boven u dat vertellen wat voor baan erin loopt. Een Olympische baan, jaren wij krek. Dat is voor het eerst dit kampioenschap geen gate. Nee, het is de op een delbaan die sluit er dus net in. Het is een trijenhoek. Dat gaat in dat we nou eerst naar de bopperste tonnen. Dan loopt er Jelwaai een heel wiense tonnen. Daar gijpen ze en dan gaan ze naar de onderwiense tonnen. En dan zullen we even te zien hoe bezwaren hier in het veld loopt. Nou, ik zie weinig skippen boppen hem. Ja. Maar en dan de volgende ronde slaan ze die 12 tonnen oer. Dus dan is het in ieder keer eenzelfde baan als op een delbaan. Steeds maar de vaderwinsterrek. Dan mag je altijd heel goed uitzien. Want dan komen er nog cruisende scootjes aan. Die zitten nog in cruisen. En je wil gelijk om die tonnen naar die onderste winsterbon. En saai is ook dat ongemak van de morgen tussen Floris Bokkema en Paul de Kool ontstond. Ja. Dat is een, En waarom kiezen ze dan Joert voor zo'n Olympische baan? ja, ik wat variatie. En het kan soms ook maar de wienomstandigheden te maken zien. Dan is hier, als hij wat te volle draait, de wien, dan desje we hebben zeker Heerschap die echt achter alles ambitie langs maakt. Die komt net mooi uit. Want de Utentuus, wat een mindere start, en had direct besloten om uit die start wel een stuurboord voor te klappen. En die komt nou toch heel mooi hier om bakboordongen. En dan hoop ik Joert eens een keer voor hun dat ze de tonnen wobbestielen kennen. Ja. Want ze ben maar rond Raksli maar die ton. Maar er draait nou geen iemand voor eerst net boppen hun. Zwarte Wief zit er ook heel mooi. En de Emanuel. Ja, die hebben ik van de weekend nog net een soort voor inzien. Maar hoe komen zij uit hier mooi deze club die nou al hier al door de wien gaan? De Utentuus, daar het green is goed in de midden. Dit komt weer al hier heel dicht bij elkaar. Dat is ook logisch natuurlijk. Nog gelijk uit de start waai. Het zwarte wief ligt er voor Del te kennen. En de Ulbe Zwaga loopt er ik heel mooi. Ken de stuurboordskippen deze hele groep een god vinden om straks de voordeel te kennen. Daarachter zeggen we correct uit en thuis waaien. Dat is de Grietje Obers nevens mij. Het zwarte wiefje door de wien. Die kende Tonno en Tinkter en die had geen last van de Utentuus. Walter de Vries gaat wel achter de Utentuus terug. En de Marijn Olsthoorn met ik achter alles del. Waar zit Ulbe Zwaga? Dat is nieuwsgierig. Ja, daar is Ulbe Zwaga alweer. En die gaat al door de wien. Dat betekent dat hij nou de tonnen kent, denk ik. Want hij hier nog wel meter stroom zielen kennen. En is het dan weer Ulbe Zwaga? Het zou wel wat wezen. Ik neem aan dat hij je makkelijk bezielen kan. Want oors dan gaat er, daar gaat Makkem. Makkem met Ulbe Zwaga. Die moet achter Del horen. Die gaat door de wien. Ben je dan net wat te laat? Nou, dit ligt hier redelijk spannend. Heel spannend. Ja, dan ben je te laat. Jongens. En al die sturen nog maar net iemand doorheen blijven. Hij hier er ik wil een gatje achter vinden kennen. Dus het is een rare beslutting. Ja, hij stuurt het op. En Ulbe gaat heel plat op het water. Oeh. En volgt hier een protest uit. Ulbe had er geen last van, maar hij hinderde duidelijk. Een hele linker actie van Klaas Cuperus van het Makkemeskoetje. En dan komt het ik op het handel in hoorn. Ja, nou ja, als Ulbe net wat dingen hier, dan hier die er bovenop zitten. Maar het is het potverdikje alweer Ulbe Zwaga die hier als eerste om de bovenste ton in het draait. Ja. Nou, de smaakmaker van dit kampioenschap. Op alle fronten. Op alle fronten. Ja. En hier het hele veld erachteraan.
Ja, je kan ik wel zien. Het waait echt stikkenhudder als juster. Ja. Maar, En hier zeker heerskop. Helemaal in het middenveld. maar voor de rest gaat dit al hier goed. Ja. Ze hebben alleen nog de situatie met Klaaske Peres en Zwaga weer penibel. Maar ze zijn er nog net al hier, dus laten we... Prijs de dag niet voordat hij voorbij is. Want jonge Jasper draait je Rick. Ja, dat ken al hier keurig. Gnagromte. Maar die leek heel mooi te starten onderin. En hoe komt eigenlijk hetzelfde wat Tony Brundle juist er ook aan? Ian, Ulbeswaga. Daarachter het Zwarte Wief. Zit er ook weer mooi bij. Makkem zit er nog, krijgt dat stukje skip wat we sjuggen. We sjuggen geen protesten bij Ulbeswagen. Nee. Nou, maar er wordt wel een rondje eruit, toch, Makkem. Dan is er toch contact west. Dan kan het wezen dat hij hem oorropt en dat hij zei dat doch ik. En dan komt er geen vlagen meer aan te pas. Ja, Zullen we die situatie nog eens even bezien? Ja, en dan moeten we eens een aardig stukje weer waarom. Dat is zo mooi wees. Want sure, ik even de romte die er ijs nog wel zit voor Hoe het onkaan. Ja, sure. Hij hier gewoon, het shot ervoor zeggen we dat mooier. Hij draait sowieso vies te let. Hadden dat al wel. Ja. Maar daar zie ik romte achter Ulbeswaga. Dus hij hier volle verder een keuzemaatje maakt om achter de trot te draaien. Want het weer net zo dat er nog dat die hele riegen opsluiten waren met alweer rode skip. Hij helpt dan nog wel de tonnen. Ik zie geen reden vlagen, maar wel risselwaasjes. Ja, dus achter Ulbe. Risselwaasjes, ja. Hier zullen we hem nog een keer. Ja. En daarachter, daar zie je nog een heel gat waar Omroep Friesland boord ziet. Even krijgt wat Tony Brundle en alles door. Daar in dat gat hier de doeken kennen. En dan hier er niks aan aanwijst. Maar ja, hij het inschatten van het kind. Ja, nou, dat had er nooit in schatten kennen. Want dat kon we echt net, want hij ziet bij de kop maar en net hij bij de maakt kont. een keuze. Ja, maar die dus keuze... hij schat op dat moment in van dat mat kennen. Toch? Ja, nou ja, dat denk ik, ja. Of hij denkt, nou een noodgreep. Ik heb het zijn schat, maar het komt net uit. En dan ging ik met Trode Wien. Ja. En dan is dat de beste oplossing om een aanvaring te vermijden. Maar ja, hij hier er mooi achter de elken, nevens mij. Jester maar, de jong Jasper en de Lonneke. We even gezegd op waar Tino Dit is helemaal achterin. En dat is, ja, Jester maar toch nog heel tijd op het tweede plakje in het algemeen klassement. Leidt nou een mooie eerste plak starten. Maar de teller rint een beetje op voor Gele Tadema. Ja, stier op 14,9 op de tweede plak. Ja, dan hebben ze langzaam ik onderin wel wat de strijd ik wat heftiger. Zeker. Maar Ron Sieperda hield onderom 44 punten. Jilles Banstra van de Lonneke 36 en Gerrit Huisman 34. En Arjen de Jong ik 34 punten. En Ulbeswaga 24 9. Ja. Dus nou ja, die maakt het Joet wel weer een klapper dat hij het had. Steeds maar. En ja, qua... Hij rent er gelijk al een mooi handje uit. Ja, zeker. Hij had er juist er even mooi praten en er zit een hele harde fok op. Kijk, maar het grutzeil is nog harder en dat is net als een zandje hier uit. Nou, als je mooi oud materiaal goed zielen kennen, wat doe je dan met nijmateriaal? Want hoe lang gaat gemiddeld zo'n zeil mooi? Ja, dat is... Ik denk natuurlijk een beetje van een natuurmaker op de oren. Maar ja, en de fokken gaat wat jeder aan dan de grutzeil. Maar ja, in de SKS wisselen ze vaak om een 3 of 4 hier of een tuig. Ja. En, maar hoe vol het op het donderhoorn had, dan is het, er vallen er net de gaten in. Dan mensen dat denken, waarom horen ze op mooi een tuig? Nee, dan is het model eruit. Hè? Hoe die snijdt, de snit, zeg maar, hoe die snijdt is. Ja. Zeg maar, als je vroeger een mooie strakke spiekerbroek aan hier, nou die hang je dan slobberig om mijn kont. Dat maakt het een beetje shit. Daar hier ik nooit les van, want dan kwamen er gewoon weer een pikkilo's bij. Zal ik oplossen? Maar de Utentus, nou Joert, ik de mooi erbij. We zien op de achtergrond bij de squastien van Jester, maar de zet van Zwaga voorop lezen. Maar al een heel mooi gotje. En de Grietje Obus, laten we die ik net vierten, want die wil ik nog wel wat punten. Ja, die heeft wel nodig. Dat is Arjen de Jong.
Hè, die zit ik in de gevarenzone. Ja, die zit er nou heel mooi bij. En het zwarte wief, die zit er nog wel een beetje boppen. Wat zou ik Jester maar wie het nou Jester C? Ja, ik zou Jester C leeuw wel. Ja? Ja, nou ja. Oh, je had het lijntje vlakbij. Oh, ik zou Jester maar het is Jester C natuurlijk. Ja. Nou, zolang wat ze daar binnen ken ik wiels verzorgen dat Ulbeswaga gewoon al een ridderlijk godslijn heeft. Maar je bent nooit veilig, hè? Nee, je weet het ik net met dit waar type. Nee. Hè? Ik bedoel, dan ken ik Malheur, ze hadden een reefkien. Dus ja, dat nou even Sjem bij de orengroep, want binnen die boord aan boord. Het lieke dat Utentus, ja, die krijgt de romte. Die komt als tweede om de onderste tonnen heen. En dat is mooi. Als je de hele week wat mensen zielen. Zwarte wief als derde. En dat is Arjen de Jong als vierde. En Tony Brundel gaat nou als vijfde om de onderste ton heen. En die, dan zie ik. Ja, en die onder, ja, die ging gelijk wat in het loefduel. Want de oren tonnen die is bezield. Het is net in, ze zitten net in het kruisrak, maar die gaat gelijk boven het tuig van de Grietje Obers lezen. En hier komen. En dan skeek lief daarover even naar Afke, want die zit er volle dichterop en kan dat goed vertellen wat er gebeurt. Ja, en dat is zo mooi om te zien. Want Tony Brundel die zegt fantastisch dat Gotje. Hoe er mooi onder de Grietje Obers trosstekken koen. Dus zelfs de hele bemanning daar op de Lietse van wordt het hem. En ja, die prikt hem daar heel mooi tussen. En hij ziet de Grietje Obers daar zo voorbij. En dan is de jongen daar helemaal voorop. En die is uitzinnig van vreugde. Ze had een smile van oor tot oor. En die zit te springen op het vaardek van ja, het is slagen. Ja, dat is echt mooi, hè, om dat zei je te zien. Dan is het hier nice mee bij de tonnen. Nu nog een gevjocht hier achter me waar de Alen het makkemerscootje omheen zielt. En daar Jester maar aan de binnenkant om de tonnen heen. Die had hier wat de ronde. Het makkemerscootje kan nog mij draaien. En dan is het hier in die achterom de jonge Jasper nog. Die de Lonneke wat omheen zielt. En dan is het weer een periode van rust hier bij de tonnen. Ja, hier richt een breg op af te groen. Echt een bregen dat net een eigen scootje heeft, hè? Nee, daar heeft ze geen scootje. Daar heeft ze geen scootje, maar we praten wel even met meesten op een kant. Ze zijn daar bezig om een club op te richten om een eigen scootje voor het dorp nou ja, voor mij uit te komen in de IFK's. Nou, het is altijd hier. Ja, het laai altijd wat op het voortlijn van de Friese marn. En maar die breg is dat ik wat afsluiten. Dus een heel soort van valskippen bleef ook aan de andere kant van de Rijkswaai lezen. Ja. Maar ze ben hier altijd heel enthousiast altijd door dit scootjes zien hier. Het is altijd prima voor elkaar. En het is nou gelukkig dat er eens een keer aan 2 dagen binnen. Dan bleven er meestal wat meer in het dorp hingen. En dat had de organisatie echt verdienen. En dan was ik maar een eigen scootje komen. Dus... Ja. Het was juist heel gezellig in het dorp, mijn merk en van alles nog wat het waan. Ze ben ik heel bot met dwanen, maar om die tjoekemaar weer wat populair te maken voor jonge Rijn. En dan gaat het vanzelfs net om wedstrijdzielen, maar hoe toerisme, omdat het toch wat een grijze golf maar wie, zeg maar. En dat is ik met die eilandjes van alles busy hier toch met dwanen om te zien altijd wat een hipper uiterlijk krijgt, zeg maar. Een hippere uitstraling. Maar goed, daar hebben die wedstrijdzielers helemaal niet mee te krijgen. Wilst we hier Ton Brundel en de Grietje Obers ja, dan liet voorbij komen, de hele jonge Arjen de Jong, lieten we dat net vergeten, zich toch verschalken door de sluwevos Ton Brundel. Hoeveel van die sluwevossen hebben wij? Ja, nou, die Jerry Niefkes ik een peer, maar... En ja, als je naar luistert onderin, dan komt die hele vloot erom. Ja. Dan haast net van Ian. Zie je nou is Walter de Vries. Ja, die dendert dan ik al oor hem heen, denk ik.
We kennen de afstand net goed zien, maar het lijkt er wel op. En dan zit erachter ik alweer de Eelkje 2. Ja, die zit er toch else dag ik mooi bij. ja. Hè? Maar eigenlijk nooit bij de eerste 2 rijden. Nee. Uiteindelijk. En dat kennen ze wel. Ja, nou, ik denk nou ja, dan nog een sluwe vos. Dat is Jeroen de Vos, die hiet ik echt zo. Ja. Dus ja, die had toch ook een hele lange steert verchanged. Dus ja, die denkt dat hij lang net het snelste skip had. Wat met de wiels wel een mooi scootje is. Maar toch, zijn betoefdheid toch heel goed maar komen kennen. Dus, Ja. En Ulbeswaga, die gaat je er alweer om de tonnen heen. En de Utentus, daar achterom. Mooi voor Florian Zwart. want ja, Jeroen de Vos die stiert gewoon wel tweede in het klassement. Hè? Ja, daarom. Want we net weten. Het zielt hele mooie gemiddeldes. Ja. Wiels de eerste scootjes nou weer in het cruiserak zitten. Hop. En Sjurre inderdaad dat Ton Brundel de Grietje Obers voorbij is. Maar Grietje Obers loopt nog wel voor op Walter de Vries. Dus hij had maar één oer hem heen komen, Sjoen. En daarachter liep het wel als dat ze in een sleepstart zitten. Ja. Braaf achter elkaar om. Ja. Hier is ik net zo hele volle uithellen in zijn rak. Daarom maatjes druk altijd dan heet de Olympische baan van dat er dan gelijk weer een vaderwiensrakje komt. Maar bij tonnenrondingen, we zien je nou ik met Walter de Vries, die steekt hem heel heeg op. Twingt een oor daarachter al gelijk door de wien. Dan kun je gelijk even wat verdieren. Protest, Ja, zeker Heerschop. Zeker Heerschop, protest. Ja, Of in elk geval razen ze. Ik Ja. zou nog geen vlagen. Dat wel? nee. En ik hier net helemaal goed zien waar dat weer. Dat wie degene die er... Ja, ik denk dat wel. Oh, dan Afke die zit bovenop het nijs. Ja. Afke, vertel. Ja, dat wie het in de Eelkje 2, die wie krekt bij de tonnen voorbij en die stut zoals is maar. Maar ja, daar kwam zeker Heerschop aan. En ja, als je dan de andere kant op zielen gaan, dan rijdt hij wat uit de vaart vanzelfs. Dus daar kwam zeker en die kreeg toch wat last van de Eelkje 2. Dus die begon te roppen en te razen en die zin het een protest in. Nou had de umpire krijgt de wit-green geblokte vlaggen lutsen. En daar zit bij geen regelovertreding geconstateerd. Geen straf voor de Eelkje 2 had het om de umpire gaat. Die jongen hier achterop bij de Eelkje 2, de adviseur, die ropte en raasde waarom. Nee, zeker, doe even rustig, man. Nou ja, dan mag je zeker eerst op. Ik weet net Nee. dat er daarna luisteren is. Slag het net, denk ik. Maar als die umpire dan zei van geen overtreding gezien, dan had het net z'n volle doel om een protest in te zien, toch? Of, Nou ja, het is hetzelfde verhaal wat van de week is, jongen. Ik bedoel, maar je let het in je keer nemen, joh. Maar heel bezwaar zielde terug, want hier een orenmien in de umpire. Ja. En de umpire had ik een mening. Dat is ik net dat en dat uiteindelijk bepaalt de jury. Ja, waar aan de hand van de gegevens die iedereen oorlevert, dat ze daadwerkelijk een overtreding was. Dus de umpire maakt ik in een split second vanuit een bepaalde hoek iets zien. Dus ja, dan kun je wel eens miszitten. Dat is wel menselijk natuurlijk. Ja. En dan gaat de jury achteraf alles nog eens een keer op een rijtje lezen. Met alle beelden en alle getuigenverklaringen. En dan, ja. En dan, als we het er toch maar één keer over hebben. Juster wie dat verhaal van Ulbeswaga, dat die viel hem netjes behandelen. En die zei van ze het het druk maar dat hege protest. Maar hoe zit dat bij de IFKS? Want bij de SKS binnen de skippers die het bepalen. Is dat bij de IFKS? Ik zei, heeft die een adviserende rol? Heeft die een bepalende rol?
Ja, nee, ja. Vroeger weer er dan een schippersvergadering en dan nog de ledenvergadering. Dat is al hier te jaren gebracht. Maar het zijn dus de leden waar ik al de skippers zie zitten. En de skippers jouwen nog wel advies. Ja, die bepalen natuurlijk maar het speeltje. Ja. Het is net zo dat zoals het, nou ja, Ulbe een beetje onjoeg van ja, Jossien wil is wet. Nou nee, de skippers hebben dat bepalen maar de regels. Ja. En bijvoorbeeld dat hege beroep, dus zeggen ze van ja, waarom is er dan dat hege beroep eruit gang? Dus hier varen ze onder de regels van het Wetensportverbond. En als er dan hege beroep is, dan is daar een speciale commissie voor. Die behandelt Olympische klasses en alles, hoe de hele wereld behandelen die. En die uitspraak, die kan wel een jelly het worden. Nou, als het om een kampioenschap gaat, of om een degradatie, of wat ook maar, ja, is het een beetje lullig om de crisis nog in te huldigen. Ja. Dus dat wil ze gewoon in deze week op de En waarom kan dat net sneller dan? Nou ja, dat weet ik net. Nee, dat want is, bij de SKS heeft ik de zeilraad, ja, hè? nou ja, Dat is dan het hegere orgaan. dan zouden ze, ik weet net dat ken, want de KNWV had wel hele strikte eigen regels. Ja. Maar ja, dan zouden je nog een commissie hebben die de hele week hier aanwezig is. Of die bij elkaar komt jeder om een hege beroep te behandelen. Ja. Dus, maar dat gebeurt mooi een Merkenscups en alles en nog wat ik maar ik net. Dus ja, dat binnen de internationale regels wij hier onder zielen. Wiels we krijgen de eerste twee zeggen Ulbe Zwaga en Florian Zwart. Ik dwar het haast net steeds, maar ik denk Florian Zwart zie ik het de onval wel op. Maar misschien zie ik het helemaal verkeerd. Ik heb het gevoel dat ze... Of is Ulbe gewoon Ja, vrij van schön. alles? En Florian die leidt nou, ja, maar die gaat wel heel mooi hier voor het Zwarte Wiefdel, hè, Florian Zwart. Dus die houdt hem nog aardig. Alleen die leidt wel een beetje in een smarige wief van Ulbe. Dus leidt er wat onder. Maar ja, die zie ik het. Ja, die zullen gewoon beziekjes hut mogelijk te zielen. Want ik al is het alleen maar om bij die achtervolgers bij te komen. Ja. Want het Zwarte Wief, dat roekt zijn kans niet natuurlijk. Nou, ik denk dat... Ja, nee, hij loopt er nog achter en onder. Maar het gaat mij een beetje... Ik kom van... Siels nou ook in de smarge wien van de oren. Hè? Die wien komt skeef van voren en die gaat dan in de baan niet achter. En daar has dan heel soort les van. En dan... Walter de Vries versleert. Zielter, ik weer mooi trooihoed. Loopt Boppe de Ilkje. Weer van ze krijgt... Sikke heerskop zou het hier een overtreding maken. We zeggen de green-witte vlaggen. Maar een fluitsignaal van de umpire. En die constateerde geen overtreding geconstateerd. Geen straf. Die umpire die heeft trouwens een gast mee, Joet. En dat is Douwe Visser, de oudskipper van de Snitserpan. Dus benijd wat die ervan vindt. Die zit je mooi weer, Douwe Visser. En dan jaren we grif oer zien avonturen bij de umpire referee skietsruchter. Dat vind ik mij het allerbeste woord ervoor, de skietsruchter. En hier, Het Zwarte Wief. het Zwarte Wief. Het leidt al aardig uit elkaar het veldje. Het is... Ja, en het waait aardig. Maar we zien nog net hele rare poesten zo er maar heen. Zal ik de C-klasse eens even doen Ja. voor Joet? Want daar wie het alweer Henk Rechts. Die woen van de moon. Paul Wassink, Twadde en Steven Siesling. Het is hier op het thuisboord continu feest. Die wie treden. Mark de Koe vierde. En Tim Roosgeurius vijfde. Zegde Jan van der Veen, Gerrit de Vries zonde, Kees Riesebos achtste. Wil ze hier het huddewerkje sjoggen. Harmen Brouwer, negende. Nou ja, je kennen dat verhaal van Harmen Brouwer. Juster die brand van de moon om de boel weer Oerijn en Trossielen. En dat is toch wel een apart verhaal. Want ik heb begrepen van die dat het normaal sprutsen gewoon wij is dat je dan uit de wedstrijd binnen als je omgaat. Klopt Nou dat? ja, op zich, als je uit jezelf weer oranje komen kennen, maar dat is maar eens goed een beetje moeilijk Ja. natuurlijk. Als je een leesdrukje hast en je op een kiel staan en wat ik maar en dan op het mitswut en dan gewoon zien we even Ja, deze ja. situatie, want Het de Zwarte Utertuus gaat er nog wel vertellen, maar het Zwarte Wies komt heel dichtbij. Maar dan
En dat lukt mijn scootje natuurlijk net met z'n allen op het zwarte steen. Omdat dus hij maakt toch hulp van boeten aan oranje worden. En ja, dan kroen je ze van. Doe je je dan nog wel, finish je dan nog wel reglementair? Dat, nou ja, dat is misschien ik een vraag waar ik geen antwoord op weet. Nee. Maar misschien krijgen wij dat nog eens een keer even terug van de commissie of van Oren. Dus die dat weten, ken dat. Ik even twitteren, hashtag IFK's Njontje. Ja. Dus, maar van de week heb ik al eens gezien dat in de orenklasse een man op boord, en dat we vliegen hier ik maar Gele Tadema, die waar we weer ombracht. En daar protesteerde een oren skipper op in de B-klasse weer dat. Maar het protest is aanwezen om de reden dat het skip er geen voordeel van hier. Nee. Dus ja, dat is dan, en wanneer hij er dan wil of wanneer hij er net voordeel van, ja, dat is dus wel een naïgitie. Maar het lijkt het mij wel als je skipper van boord gaat en die wordt weer aan boord zetten. Ja, dan heb je wel een voordeel, maar nou ja, daar hebben we een jury uitspraak. Maar ja, je hebt een als hij een verboord doet. Ja, nee, absoluut. Toch? Ja. Maar ja, dan zouden de omstandigheden gelijk wezen, maar dat bij ieder skip een boordje aanwezig wezen moet om. Ja, nee. Nou best afhankelijk van dat er iemand in de buurt is die dat wan kent. Dus het is net voor Els niet een gelijk. Heel bezwaren is al haast weer bij de bopperste tonnen. Ik denk dat hij er haast omheen is. De Utentus zit erachter. Het zwarte wief, daar weer achter. En dan weer een clubje mooi orenscootjes. Simone, die kist al jullie te rollen langzamerhand. Ik wie nog bij de C-klasse gaan. Ik moet er nog even melden dat Bouke van der Vaart zie de Kees van der Kooi of de Alisa Stekelenbrug of de Jelle. Oh, ik onderbreek die weer even. Hier, we gaan niet afke, want die zit weer bovenop de protesten. Wie hier een krijgt net een ervaring. Dat kunnen we nou aan deze kant net heel goed zien van Walter de Vries, Tjen, de Grietje Obers die nou echt protest onropt. Maar Walter de Vries is er net mee eens en die roept echt een protest. De umpire in de bie, die loopt nou zeer eerder vlagen naar Walter de Vries. Dus die zal hier een rondje draaien maten of naar de protest rond te maten. Dat moeten we even afwachten hoe dit al rent. Ondertussen gaat Tony Brundel eromheen. En dan zien we dadelijk zien als Walter de Vries zijn straf hier opneemt. Die maakt hem nog wat opsturen om die tonnen heen te komen. Maar daar zit Tony Brundel en dan de Ilkje 2 er echt achterom. Ja, het is hier weer even drokte, want hier komt de KL. En kan die er dan achterom? Ja, die kan achterom ontsluiten dat ik dit je zou zeggen. Die had een mooie vaart. En Jester Mars zit er echt. Nou, daar had in principe de Emanuel geen hinder van. Die kan gewoon weer achter de Ilkje 2 aansluiten en Jester maar schoot daar weer op aan. En dan zullen we dadelijk nog even wat zieke heerskop hier achter u doet. Want die vaart op dit moment nog even zijn eigen paard naar de tonnen. En we zullen Walter de Vries voorlopig nog gewoon trossiel. Ja, hij kent daar nog net echt de draaimaatje. Nee. Want hij zal nou rond te kiezen om een rondje te draaien. En dat is te gevaarlijk, omdat je moet de eerste gelegenheid waan, omdat het was dat zulde nou doen. Hij zielt nou nog terug. Ja. Daar profiteert de Ilkje weer van. Dus Walter de Vries die accepteert zijn straf. Ja. Giet er net zin in protest, zei ze. Maar hier zeker heerskop dit afkatoriën. En Walter de Vries, ach, zo'n mooie positie. Zonde. Schande. En dan toch wat de volle risico's nemen. En de Jester maar helemaal achterom. Daar zitten nog een paar achter, hè? Maar dat ik net minder mooitje dan is. Maar zeker heerskop zit hier weer helemaal. Ja. Die komt er net lekker uit. Nee. En dat we juist er even zagen. Maar toen kwamen we er wel weer om. Ja. Komt wel een hele groep achterom. En de jonge Jasper helemaal achterin. Ja. Nou ja, je houdt ik om hoe dreig het is in deze klasse te varen. Je hoeft maar een foutje te maken en je leest helemaal achterom. Ja, dit is er net onhaarstaan verplicht zelfs. Zo mooi in dat klassement mooi. We hinter juist er nog over. Het zou mooi wezen. De eerste vrouwelijke kampioen. En hier Tom Brundel.
Tom Brundel die het prachtig mooi in het Vaderwiense giet. Dat jou dus de gelegenheid om even naar de IFKS, hashtag IFKS, njontje te gaan. Dus vraag. Trouwens bij Sikke Heerskop of hong die er al in? De reden vragen. Nee, maar dit is bij de Woeste Hoorn. Of de Woeste Hoorn, dit sorry. is de zoon. De Wietse Heerskop. Afke, doe heeft een joggersvraag. Ja, we gaan een joggersvraag krijgen van, ik zal even een goede naam erbij krijgen. Nou, in elk geval, dat komt aan zo wel. De vraag weer, de Aroene dagen, wie in de wedstrijd best wel kwad. Hoe kan dat nou eigenlijk? Dus daar hebben we even op onderzoek geweest en ik had het antwoord. De wedstrijdleider die vond dat de wedstrijd een goede lengte hien. Zien steeds een goed oren zielt en genoeg kruisrakken houden. En soms zie je het met de wind en de buien te meiden. De skippers gaan onjoen om langer zielen te wonen. En daar hoort Saskia Westerhof, die vanzelfs de wedstrijdleider is, nou meer rekken mij. En dat zeggen we juist al, hè. Juist water al wel wat langer zielt. De vraag die kwam van Frans Veldmans. Dus bij deze beantwoorden van nou juster zielen ze dus weer gewoon wat langer als dat krek noeres is maar. En morgen zal dat krek weer wat oorwezen. Want morgen, als het goed is, worden er 2 wedstrijden zield. En dan is er weer wat kwarter. Dan wat 2 kwartere wedstrijden. En, ja, en het is vaak, ik zou natuurlijk wat langer zielen is ik soms wel mooi. Maar vaak is de wedstrijd nou in oeren ik wil wat bekeken. Maar ja, achterin is er dan altijd nog wel wat strijd. Het is meestal voorop. En hier zorgen we dan, ja, de Lonneke kennen toch. Ik ben het balwerkje en dat geldt ik wat voor de Alen. Ja, dat ben toch een beetje de skippen die, ja, ik krijg in deze klasse zitten. En er misschien nog ik weer En daar ga ik weer uitgaan. Ja, dat ken nog altijd niet, hè, want het zit, dat was zoals de cracksiders, dat noemen ze dicht bij elkaar, 30 om te mij, nou ja, 44, de rond Siepen, daar loopt er wel een hele lijn achter, hè. Die zit op 44 punten, maar er zitten toch wel een stuk of size die gewoon ja, heel dicht op elkaar zitten. Dank u wel. We krijgen nog even een bakje koffie. Nou, dat wie is bij de C-klasse blijven. Oh ja, ik liep nou bij de staan. Dus want het gaat natuurlijk ook om de promovendi. In de C-klasse kun je net degraderen, dus daar hoeven we net echt naar te zijn. Maar ja, dat ben natuurlijk wel Henk Rechts. En Harmen Brouwer, netjes teende al zijn ellende van de Aroene 2 dagen, stiet hij nog mooi op het tweede plak, maar zo'n punten. Henk Rechts 4 begon, 3,6. En Steven Siesling 12 punten. Maar dat is nog wel spannend, dat derde plak. Ja, alles bleef spannend vanzelfs. Maar nog 2 wedstrijden te gaan. Maar Paul Wassink, die zit Steven Siesling wel op hoed, maar 14 punten. En Tim Roosgurius, daar zit er echt weer wat meer punten tussen. Die had er 8 en dat had ik Mark de Koen. Nou, daarna keer we het haast wel shaken met 20 punten. Want dan komt er een god van 11 punten en dan wordt het wel heel dreig of net Elke. Ja, en nou ja, die Paul Wassink die zielt voor het plakje werk. Wij niet ter henne, maar ter henster scootje, die wil ik even toch wel even nemen. Die zielt op het oude scootje van Piet Kamstra, de lege woorden. Had wel heel wat ter henster skippers op zitten. Johanne Prinses vliegen hier stopt. En de Chinees hier. En ja, dan doet hij hartstikke goed mooi. Dus, feest in ter henne. Feest in ter henne. Nou is er altijd feest. Ja, natuurlijk. En nou zien we dus inderdaad dat ze de tweede boeien oorslaan. En dan zit ze gelijk in het van de oude bopperste tonnen in het Vaderwiense rek. En dan is de Uten thuis een heel mooi eind uitroen. De Zwaga is nog wel via de Uten. Die shovel haast niet meer. Maar de Uten thuis, nou dit is even een hele mooie opstekker voor de Florian Zwart en Simon en Vrouwali. Laten we het net vergeten, want er zit een heel soort Vrouwali op die IFK-scootjes. En ja, dat is mooi. Ze werk je er altijd hut voor, ze doen er een soort voor. En dan is het lekker dat de trek eens een keer uitkomt. En het net al alleen maar pech is. Want dan zei ze toch er een heel soort voor. Hoe vaak trainen gemiddeld wijs koetjes ja, dat is heel verschillend. Er binnen gewoon die echt, ik weet dat er is het artikeltje over de reuzen uit Akrum. Die werden al van maart op het wetter. Maar er ben ik gewoon die hebben we een keer aan een weekendje zield. En dan komt er wel wat in de legere regio. En
Ja, en dan vreeg ik wel eens al, is het materiaal, dat wordt zo goed, ben je daar wel op een koor spelen? En is het dan ik net wat te gevaarlijk soms om mee samen, ja, dan best super haast een gelegenheidsteam Ja, om mooi ja. zo'n scootje met sokkenwien te zielen. Het zwarte wief komt hier Als stredden om de... als treden om de tonnen. Tom Brundel zit er ik de hele tijd nog mooi. Nee, dit is even nou, dit is Grietje Obers, denk ik. Ja, dus de Grietje Obers. Dus, Ja. Die had ik mooi staan. Nou ja, dat... ja, die Brundel ben die voorbij vind. Want die lag in het vorige rak nog op de Ja. tweede plak. Ja. Ja, die hebben we weer ompakt. Dat is opvallend. Toch die hele snelle Lietse Lies. En ik een aardig gatje. En dat is gewoon in een Vlaardewinserek gebeurd. Dus Tom Brundel had de Lietse Lies ik nou net geweldig onder praat. Zit op een 9e plak in het klassement. Ja, en daar maak hem. Dat weten we van. Die had een strafroentje draait. En pijlen. En zorgen dat het hier net zat Jip is, want het soort zit er net zat 4 in. En dat doen ze continu. Ja, het is het continu, want nou ja, het is, ten eerste remt het natuurlijk, dat kan je je nog voorstellen. Hè? Dat zo'n zwart, en vooral als het zon is, dan komt dat zwart uit zichzelf wel wat omheen. Dan had het ook wel een beetje remmen als het soms wat modder of wat blubber is. Dan ga je net in de gaten, dan komt het net omheen. Ja, en dan is het een remparachute natuurlijk. Ja. Maar de oren bijkomende omstandigheid kan wezen. Als een hele dikke windvlaag krijgt en het zwart dat zit op een groen, ja, dan werkt het als een hefboom. Dan gaat het schip, hup, dat wipt dan oer het zwart heel makkelijk om. Hier zullen we het weg. Gele Tadema, ja, die schoot dan toch weer dat naar de middenmoot daar. Of is een beetje onvierder van de middenmoot meer. En jonge Jasper komt ik net echt vooruit. Alhoewel ze nou wel... Ja, hoe komen ze met Ja. de alen? Zitten ze ertussen? Is het boord aan boord? En Walter de Vries die had een rondje draait en had er net eens een hele volle les van haan liggen. Die zat dan nog de ontsluiting houden. Ja. Ja, het is beurlijk hier. Dus je al dat ze heel moeite houden om de scoorten op 10 onder te krijgen. En er komt ik een bui on, volgens Ja. mij. Nou, dan kennen we de B-klasse. Ik haast er al eens even naar Simone. Is dat de opdracht? Nou ja. Ja, ik helemaal voorsteen, Hilke. Dus ik pak hem er voor bij. Want daar is het Pieter Jilles Tjulker die het weer een overwinning behelpt. Maar Ja, en die had Henk Rechts die hier nog in een tweede plakje. Maar hij had alleen nog maar in een eerst is systeem. het- En ik vier uit. Ik denk dat het nog nooit in de historie bad is dat Inje maar alleen maar eentjes kampioen wordt. Hij is er nog net natuurlijk. Nee. Maar rond nota alleen maar Ien. En ik mijn grutte afstaan komt hij binnen op de rest. Ongelooflijk. En waar zit dat hem in? Misschien weet Afke er wat meer hoor. Ja, Afke, wist je dat? Nou, hoe is dit nou toevallig? Nou. Want daar hebben we een kijkersvraag over. Ja, je verwacht het net, hè. Ik zal hem er even bij pakken. Dat wie Elske Faber. Die vregen, wat is nou eigenlijk het geheime wapen van dat schip, de Sterke Jerke? En nou wil het zo wezen dat ik een van de mannen hier achterop had te zitten die dat scootje mij verbouwd had. Sander Hasper, wat is nou correct het geheim van de Sterke Jerke? Een fantastische romp. Een hele fijne breedte. Maar toch had er heel veel kanten mee te sturen op mij. Dus je zielt als een razende. Dat sowieso. En het is een hele goede ploeg die erop zit. Ja, het zijn alle keer hele ervaren betoefde zielers die erop zitten. Mij een schip wat rent als een trein. Nou, dan ken het haast net oors als.
Ze worden kampioen. Kampioen. Nou, Jim zei ze het goed. Hij maakt nog even het einde aan. Maar Feline hier had er op 1 wedstrijd na alles woon. Oh. Nou, dan kun je wel vaststellen dat Pieter Jelle Stulker van die ene wedstrijd heel bot baalde. Ja, dat kan ik me voorstellen. Dat hij zeker had je op mijn examen een 9,8 hè. Dan hier je niet zie ik heel Ja, dat hiek ik altijd. Ja, dat hiek ik heel vaak. Ja. Nou, Pieter Jelle Stulker dus op waai naar de Grutte A-klasse. En Sietse Broersma, die zit ik heel die boppen in. Wietse Banstra op het derde plakje. Bas Krom vierde en Simon Kalsbeek vijfde. Hartman Witteveen, Zegde, Thomas de Boer, Erik Jonker, Jan Overwiek, Rijn Wieberleenstra, Remy de Boer, Jeroen Sietsma, Simon van der Lingen en Daan van der Meer wien dan de plakken daarna. En als laatste wie het weer Koos Lamme. Kan ik het klassementje er gauw bij pakken of heeft even wat tussen in te melden? Ja, ik zie je nog een rede vlaag. Hè? Ja. En ik, nou ja, ik zie het zeilteken even net. Ik weet net bij waar het is. Is het bij de Uten? Dan herkent je toch alles goed? Ja, in de regels zie ik dat wel. Maar ja, ze verstappen het een beetje. Dit helpt ik net. Als we dus, Dus, dat maar is de vrouwtje. of is het vrouwtje Ozenga? Zeg ik de vrouwtje Ozenga? Nou, ja, nou, we zien het straks. De Ilkje in het achterbeeldje. Vrouwtje Ozenga. Ahaha. Hakken eens een keer mis. Ja, en heb ik het dus een keer goed. Dat is dan ik weer. Dus protest bij vrouwtje Ozenga. Wij weten net precies waarom. Misschien dat Afke dat aanst even uitziekje ken. En daarachter de Jestermar, Gele Tadema, de kampioen van Feline hier. Tja. Jef op en voorgroen, Ulbeswaga, mooi de set. En die rent heel tijd verder en verder uit op de rest. En wat in die B-klasse hield hij het verder uit en uitrent in het algemeen klassement. Dat is dus de man dat we het krijgen hier. En dat verhaal bij ziet van de sterke jerken. Pieter Jilles Tjulker. Hij het 3,6 punten. Sietse Broersma op het tweede plak met 10. En dan Simon Kalsbeek met 11 punten. Dan valt er een god met de nummer 4. Hartman Witteveen 9 punten. Wietse Banstra ik 9 punten. En dan wordt het god erna allinnig maar grutter. En onderin die B-klasse, ja, dan is het echt spannend vanaf plak 11. Jeroen Sietsma 40 punten. Jan Overwiek 41 punten. Remy de Boer 44. Simon van der Lingen 52. En Koos Lamme 58. Nou ja, die 52 en 58. Er moet nog wonderen gebeuren, denk ik. Willen die net degraderen. Der Boppen, ja, daar zal het nog wel een strijd worden. Dus hier de Grietje Obers, maar de jonge skipper Arjen de Jong sjoggen. Die het doet. Tenminste, dat liep zo goed docht. En hier sjoggen we. Het lijkt wel dat de wien wat draait is, want de Ulbeswagen met de Waaksdom had een behoorlijk hoesield. We zien al dat de scoortel heel veel uit is. Er wie ik heb een hele dikke wien. Maar dat zo onjan dat de wien aardig draait is. Want ja, hij ontnoten hebben we zo'n natuurlijk je meter te volle ziel. Super scherp. En nou had er hem al 4 voor de tonnen de scoort al aardig 4. Dus zo wijze kennen dat de wien aardig draait. En dan kan de commissie in het spier om de ton te verlezen. Maar ja, hij kan ik alleen nog toch in een buitje draaien en daarna weer omkomen. Ja. Maar dan daar kun je nog wel eens wat mooie wisselingen krijgen. En je geeft het ik crescendo. Op de 4e plakje is dat. De Grietje Obers. Daarvoor zorgen we nog het Zwarte Wief. En daarvoor zit nog de Utentuus. Die zit op een 2e plak. En daarachter zorgen we ik Tom Brundel aankomen. En daar zit Eeltje de vers daarachter. En daarachter weer de Jestermar. En het is uitzien geblazen voor de skippers, want er zitten aardige wienvlagen hoe er maar heen.
Maar mooie loften. Ja. En dan pak ik de Lietse A voordat ik weer opdracht krijg. Doe ik het maar uit mezelf. Andries Brouwer die woon je het. Harm van der Weijden tweede. Henk Frankena tweede. Tjibbe van der Veer vierde. Bram de Vries vijfde. Sander Meter zesde. Chris van den Berg zonde. Herke Boskma achtste. Age Banstra negende. Gele Postma tiende. Martijn Kleintjes elfde. 12e Johannes de Vries. Sikke Tegelaar 13e. 14e Hans Braké en Jochem van der Vaart. 15e Koos van Drunen, Bernd de Kneut en Pieter Jansma. Die sluiten het DAI-klassement van Joert. En dan pak ik even het algemeen klassement erbij. Wilst we de Ut en Thuis voorbij komen joggen en het Zwarte Wief. Is Andries Brouwer de koprenner in het algemeen klassement in de Lietse A. Volgen terug Harm van der Weijden met 13 punten. Zit haast 10 punten verschil tussen de nummer 1 en 2. Dan Henk Frankena 15 punten. En Age Banstra zit op haast 18 punten. 17,9. En dat binnen alle feiten van deze dag. Wilst er een scootje behoorlijk on. Daar juicht we het, onmoedigen we het. De Jester maar. Komt er aan. Walter de Vries, oer stuurboord, maar draaien. Maar had dat op die ideeën en ken ik de tonnen bezielen. En docht weer gewoon weer lekker mooi. Ja, die had een... Net sinds steende zien strafroentje. En het veld is wel behoorlijk uit mijn slaan. Hier de Emanuel Marijn Olsthoorn. En Florian Zwart, maar de Ut en Thuis. Ja, dit liep het toch redelijk alweer wat achter elkaar rond te varen. Vooral die top. Er zit net zo volle spanning meer in, liep het. Nee. Maar we horen dat wel even in de gaten. Het is moeilijk om de wisselingen soms te zien. We hebben geen track and trace hier. Nee. En hier is ik altijd wel heel fijn de IFKS-tonrondingen erbij. Maar die Hesse Joet heeft net hek lezen, Ja. want hij zit... Of zij. of zij, nee, het wie dik buitenhuis. Oké, en die Ja. is even mooi op het umpireboordje. Dus, En ik meen, maar de Douwe Visser mooi weer op het umpireboard zit. Treien is wat te volle, toch? nou, die ziet er van de morgen op toch. Oh, die had het van de morgen op zitten. Want dat is ik mooi, het is toch het hier van de umpire. Ja. De mooie gewoon meestal mooi. Om gewoon even te zien van hoe doe ik het nou. En, maar ik skip eens uit legere klassen, dan Ja. wat ik maar situaties uitlezen. Dus het is ook een beetje een educatief tochtje. Wat Ja, klinkt wat minder waardig, maar dat is Ja. net de bedoeling. Maar ja, het is om er wat van op te stekken. nou ja, als van de morgen een Douwe Visser mooi west het, een oud Ja. SKS-skipper, dat ze net mooi skiet terug te werkje. Misschien dat er nog Ja, een pleidooi voor komt. De Douwe Visser is nou bestuurslid wedstrijdzaken bij Ja. de SKS. Dus je moet de oorlog verriepen staan. Je hoe net alles staat te passen. En dan hebben we toch de Lonneke die wil wat opscoot. Ja. Die had de woeste oren te pakken. Er zit wel een skifting in. Daar had zij van profiteerd. En draai ik heel mooi door de wien. Ik daar mooi de rode vlaggen erin nog bij de Lonneke. Jilles Banstra.
team. Ja, en Wietse Heerskop die wil natuurlijk graag wel inblijven, want die Ja. krijgt volgend hier het orenskip van zijn huid. Maar als hij degradeert, dan moet hij maar de wilde Wietse wel in een klasse leger, want zoals Jedder meldt hangt het plakje onder de skipper, net onder het skip. Nee. Dus als de skipper degradeert, dan moet Ja, je het is spannend. Hij moet er wel voor zielen. hij moet er zeker voor zielen. Het is niet op je lauwere rusten, zeggen ze dan. En zeker... En En Afgeboven, die het er ik nog wat een tattiekjen, dit verhaal. Ja, altijd weer commentaar hoor al op. Hè. Altijd weer van alles erbij te bedenken. Nee, ja, want wat een beetje mij Wiets is, die pingelt wat hen wet tussen de klassen. Want 2 jaar waarom, toen zielde de rek in de grut A. Daar is het toen degradeerd en verliezen hier in de B. Er werd promoveerd. En dan zitten we in de A. Ja, dan is het wel schande wezen dat er het nou even net trots zetten keer vanzelfs. Ja, en zijn concurrenten die toch wel aardig joert ik. Uit zijn Ron Sieperda. Maar dat is ik net echt meer een concurrent, denk ik. Duurt het dus. Al jaren mooi in IFK's. Bouwt bij Bransma in Franschit. Goedje. Heel lang mooi Koos de Vreese zielt. Die had hem opgebouwd als wedstrijdskip. Daarna jarenlang Henk Rechtsie-schip. Ja, die vaart nou weer in C-klasse, zoals we weten. En doe is Florian Zwart op dit schip kwam vanaf 2012. Het is toch prachtig, die skierdenis van die scootjes. Ja, en Toch hoeveel handen al toch die eeuw hinnen Westha. ja, maar dit hielden ze natuurlijk. Je hebt iets ik nooit bedenken kan. Nee. Dat er nog zoveel scootjes redden worden zo. Nee. En ja, en dat is natuurlijk ook het mooie dat de IFK's rekkamer is. En hoe groot is de kans dan dat je nog ergens op een oud werfke of weet ik het wat nog zien vinden? Nou, in Nederland is dat denk ik heel iets, want we hebben echt enorme scootjespeurders. Waar natuurlijk zeker heerskap in je van is. En als die wat jet, dan springt er in de auto of zelfs in het vleertuig om even te zien. Maar ik, Frits Jansen en de hele voor het naaiteam, de archivaris. En ja, en mocht de zussen werk natuurlijk, ze lezen ze gaan ze wel in Suriname voelen of in het zuiden van Frankrijk en dan moet in Afrika nog wat wezen. Nou, en, ik praatte met het SKS-kampioenschap met een man uit Zuid-Afrika. En die wie voor het eerst is leven bij het scootjesiel. Maar hij kwam daar because we have a scootje. Oké, En ja. die man hier ik een scootje. Ja. En die een Engelse vrouw. En het scootje wie hier nou wel in Friesland. Maar ja, waar ze het opdoekelen hebben, weet ik net. Nee, maar ja, dan is hij vers wel bekend in de archieven. Maar ja, de staat van onderhoud natuurlijk voor sommige scootjes wordt ik dan samen min als ze daar in die land lezen. Ja, dan is het dan nog te redden. Ja, en als het hoe de originaliteit heeft. Ja, als die scootjes opdoekelen worden ergens. Ja, hoe kun je ze dan nog weer... Ja, ze ziet je om een noemer, hè. Dus het noemer is altijd een... en soms is het noemer net meer, hè. Dat is dan het boekstellingsnoemer. Waar ze vroeger dat dan een inslaan waren. Dat in het begin, hè, dat waren meestal rond jontje 30 ben ze voor het eerst de meesten te boek stelt. En ja, en als ze dat noemer had, dan kennen ze de historie. Want van haast alle werven weer wel de gegevens bewaren blijven. En wat is dan een belangrijke zaak bij die originaliteit? Wat mat echt? Nou, op zich goed dat skip net meer origineel te wezen. Ik bedoel, ze kennen me waarom brengen. Nou, want let eerlijk wezen, deze skip ben ik lang net alle jaar origineel meer. Of je niet meer. Nee. Mesten volle heger. Ik bedoel, de oudskippers willen het weten. Maar wat voor lapentuur ze nou opstaan. Nee, dat, elektronische... ja, lieren. die worden, ja, nee. Die worden alleen nog broek bij trainingen, elektronica. Maar die mag hier in de wedstrijden maar net broekt worden. Okay. Nee. Dus, nee... maar ja, dan is het
als je echt een piepster en een hele mooie fine, dan is het wel wurg om helemaal waarom te restaureren. Maar ja, er ben ik nog natuurlijk wel heel wat scootjes die nou aan de kant lezen, die je broek kennen. Dus zo zeggen ze echt naar Bregen. Ze zijn er wel. Ja, even ziek. Even de centen op het kleed. Ja. En, Ja. Wils we zorgen dat achterin nog heel het vrouwtje Oorzinggauw aan het wrakselien is. ja. Maar de alen. En dan kent hij inderdaad zo mooi wezen in de oren. Ja, dat vol nou dan nog net, nee. Ja. En nou lijkt het de wien weer ietsje kalmer. Hè? Ja. Het is wie krijgt toch wel even Het is een ook wat buiken. lichter. Wat lichter. En binnen dan ik nog scootjes die denken van nou een reefje eruit om nog in een onval te gaan. Voor eerst zullen we dat dan net gebeuren. Daar de kopgroep. Natuurlijk heel die mini voren daar. En daar is Ulbe Zwagen bedarren. Die Nou. liep het een heel mooi voort. Ja. Want daar uit een thuis. En dan krijgen we Och, jongen, wat helemaal gas. niks. Jongen. Wat vleent hij er toch in en wat Ja. de waaksdom. Het is ongelooflijk. We hier het al eerder zijn. Mooi dat oude tuig. En hij liep het nou wel voor vol te varen. Naast of had er nog... Nee, hij had nog een reef Nee, in het de zit grut nog een zelf. reefkind, toch? Ja. Ja. Maar oh, wat jit die hut. Ja, het vuur baant in hem. Ja. Hè? En als we dan yes juggen, dan zouden we er even direct maar in houden. Want hij wordt nog aardig plat op het wetten, drukt ze nou en dan. En nou liep het ik weer... Nou, de kolfjes wat meer worden, maar... Hop, en dan gaat het weer. Hoe vaak is hij in de SKS kampioen geweest met Ljouwert eigenlijk? Ik meen de twee keer. 2 keer, hè? Ja. Meende ik. Als skipper op het Ljouwerterskoetje. Ulbe Zwaga. Zoon Willem, die zit nou op het Ljouwerterskoetje. En mocht hij kampioen worden hier in IFK's, dan is hij volgens mij de tweede die dat OKM is. Dat is, nou, ik ben zijn voornaam even, een meter van de radarboord, de Hooi van Pieter. Eldert meter, ja. Eldert meter, dat is de enigste die het ontnota presteerd had om in beide klassen kampioen te worden. Maar door meest net in de SKS-zielen dit hier en dan letter in de IFK's. Nee. Is dat zo? Ja, dat is zo. En waarom mij dat net? Dat mooi wel van het IFK's-bestuur, maar Ja. de SKS die vindt gewoon van ja, ik denk dat het heel moeilijk is. Ja. Ik bedoel, dat mag ik net wollen. Maar de SKS had er wel regels voor. Die meest maar eens op in je scootje in een klas Ja. uitkomen. Maar als je bemanningslid bent, liek als Harmen Brouwer, Ja. op het Jervinse scootje, dan is het wel geoorloofd om bij de IFK's als skipper te werken. Ja, dat mag dan wel weer. En dan meest ik net als skipper als bemanningslid mooi. Ja, net als mij mag dat wel. Dat mooi wel. Dus Want ik heb wel in die jaren zien en dat zit ik morgen even vreemd. De Douwe Visser wel eens een keer als adviseur mooi gong. hier Ulbe. Ja, hier gaan we Ulbe, ja. Maar dan als adviseur mooi gong, mooi oren scootjes. Even een paar dagen, maar de sieslingen of wat ik maar. En, ja, dat mooi wel. Maar ik net als skipper inschreeuwen. Nee. Dus het zou wel kennen, dat ziet ze als Ranjaman. Ranjaman, ja, als pijler. Als Of als brandwacht, dat ken ik nog. Maar let me er geen graag. Moet mooi zien, maar...
En wij krijgen dat Pieter Meter bij de Reuzen mais zielt of als adviseur. Ja, dat is de Lietse A-klasse. Ja. De skipper van Akkerum. Akkerum, ja. Hier Tony Brundel, meervoudig kampioen. Man, wat een historie heeft deze man al in die IFGS. Maar ik vind het ook heel mooi hè, dat het kan. Zoals een Pieter Meter die dan een jonge ploeg helpt. Hè, mooi kennis, want het is in feite het is toch alleen nog wat moois dat je elkaar, beide clubs, mooi elkaar op een hoger niveau brengen. En je kennis verspreiden steeds maar onder beginnende ploegen. En dat is alleen maar mooi. Nou, dit is eigenlijk de wedstrijd uitzielen, hè? Ja, dat had je toch een beetje meer met deze baan. Ja, dat is binnen een dikke uur of een uur en 4 minuten nog gong. Dus je de gotten tussen de skippen. Maar ja, als er een winskifting komt, je moet er gewoon alert blijven. We houden het spannend, Elke. We houden het spannend. Want uit en thuis rent wel een aardig handje uit. Maar ja, daarachter zit toch nog weer het zwarte wief. En het begint te regenen. Ja. Wilde er een cruiserke midden in het wedstrijdwetter zit. En die liep het voor motorpech te hebben. En die wordt er in ieder geval of u dirigeert of even snel uitsleept. Ik denk dat er sleept wordt. Ja, dat liep het wel zo. Maar het is krijg wat weer voor het wielste. Ulbeswaga. Neer naar les. Ja, die wordt even... Ja, dat kunnen penibele situaties zijn zoals je er midden in dat wedstrijdwetter lijst. Ik zou er net blijven van worden. En Master Shen, hoe er hier het werken wordt. En wat ik grappig vind, ik had het net helemaal goed zien, maar net als mij zitten er aardig wat vrouwen onder de fok. En dat is toch een positie die heel soort kracht kost. En dan wordt niks te nadelen van vrouwen. Nee, maar ja, dat zoek ik me net de aan. spiermassa's bij Molly met wat grutter. Maar we hebben nog een vrouw op het wetter. En die had er wat meer zicht op misschien. Ja, er zitten in die zeker 2 vrouwen onder de fok. En wat dus ook opvalt is dat soms heb ik wel eens een beetje het gevoel dat het wat chaos is bij hulp. En dat komt dan vooral omdat er op het achterdek een heel soort roppen en razen wordt naar elkaar. Maar op het vaardek, die dames en heren onder de fok, die zitten daar heel netjes rustig op een richtje. Alles in pijs en vrede. Dus het is wel een heel bijzonder iets om te beschensen. Dus bij de vrouwen is het rustiger als bij de Molly. Ja, ja, je keer een opmerking om meidje, Simone. Maar ik zei niks, ik zei niks. Slechts constateer ik van een feit. Ja, precies. Nou is dat Ulbers in stil ik wel wat. Hè? Ik bedoel, je moet er een beetje oer kennen, maar het is hier verbaal altijd redelijk duidelijk. Voorzichtig zezen. Maar ja, dat ken ik de bemanning. Hij fluistert net. Nee, hij fluistert. Dat ken ik de bemanning wat opzwepen. Hè? Dus, maar deze wien is het duidelijke waters. Nou ja, dat liep het mij van groot belang. Dat je zo duidelijk wezen moet. Ja, zeker. Ja. Als het maar net in chaos leidt. Hè? Nee. Dus, nee. Als je wat rop en raas op frustratie dat het net wil, dan brengt hij dat net verder. Maar als je een duidelijke waters... Dan, Maar dan heeft ik, want hoe werkt dat voor die skipper? Want die moet zien informatie van het vaardek krijgen ik. Ja, zoals mijn zeker heerskop die dan in die lonneke knalt, die moet toch ik informatie van voorkrijgen het keer wel of het keer net. Hoe werkt dat? Nou, wij hielden ik altijd nog wel in op het middendek. Die is dan weer de informatie trooihoudt. Want je smelten de gage. Ja, nou ja, je wil het weten. In wat voor gage, klapperende turen en wien. En dat jij gewoon net. Zo het kun je net razen. Dus dat, maar je weer trooien. Nou, daar zit er dus weer een vertraging op een lijn. Nou, en dan, als je dan geen goede communicatie hebt, dan kun je heel raar ongelukken krijgen. Want een adviseur kan wel zijn, ja, kerst er wel tussen. Maar ja, dan blijkt het net te kennen. Dus het hoeft ik net altijd onder skipper te lezen dat hij een bepaalde kaart maakt. Maar je haalt een adviseur achterop, maar je hebt een adviseur voorop. Die wordt een lijn shut als je start. Ja. Maar dat is dan ik zijn enige taak. Hij stiet gewoon voorop of heeft hij ook orentaken erop? Die helpt vaak even mooi om het laatste stukje bij de fokkers het waait. Of wat in de trim nog wat mooi van. Maar en daar gaat er alweer. Ulbeswagen om de bopperste tonnen.
Hier komt net hier meer aan. Dat kunnen we haast wel constateren. Of hij moet omgaan of weet ik het wat. Maar dat liep het mij net te gebeuren. Maar we In een zorgen zetel. daar achter het wetter op de markt kletsen. Ja. Er komt een heel soort rein aan. Ja. Maar ja, Rijn, daar jou is net om, hè? Nee, daar hoor ik net om. En hier de finishskip van de... Ja, we gaan net finishen hier, maar dit is het finishskip. Hebben we die ook even in beeld. De dreigingen van de IFK's. Dan moet er een blauwe vlaggen op die grote stok op het achterdek heen. Dan hing het de finish erin. Maar ja, ik ben benieuwd hoe lang ze hier terug in. Want ja, de omstandigheden zijn best wel pittig. Ja, het is 20 voor jou. ja, de wedstrijd is toch al een licht beetje zield. En dan, ja, mooi 2. Dan kun je de krachten ik nog even wat sparen. Dat komt er wel op aan. Ik weet nog dat Sietse Brouwer bij de laatste, of die ene laatste wedstrijd, ik nu zei, ik ben kapot en stikken. Want het komt geestelijk komt het erop aan. Ja, lichamelijk komt het erop aan. Ja. Ja, hier de Utentuus in een mooi zinnenstrieltje. Bijljachten op de bopperste ton. Houdt hem heel mooi dat plakje. En dan zie je toch ik, als het dan slaat, dan bleven ze daar ik. Ja. Dus dat de snelheid zit dan wel in het skip. Dan binnen toch beslissing en een wat mindere start. Wat ongelukkige keuzes die ja, je achterin houden. Want dat zullen we dus nou een vrouwtje Ozinga. Die zit helemaal achterin. Ja. En terwijl dat skip ik wel. Ja, en wij hebben ook de hashtag IFKS Njontjen. En dat betekent dat er joggersvragen in zinnen worden kennen. Ik krijg ze maar net. Maar de midden op die markt, daar roegelen ze naar binnen, die joggersvragen. Afke. Ja, het is een soort van hotline hier. Wie een vraag van Anneke Hulshoff. Die zei, meist mij een strafrondje. En kiezen welke tonnen het rondje nimmer moet worden. Zei ze. Nou, Anneke, ik had het idee dat het net helemaal... volgens mij bedoelst u dat de strafrondjes om een tonnennaam worden maken. Maar dat is net zo. Die strafrondjes die neem je op een plak waar het geen hier in de lijst van had. En we hebben Ilke al een paar keer sissen jet van ja, dus ik schaar die bij de vrouw, Ilke. Ja. we hebben Ilke al een paar keer sissen jet van dat. Ja, precies. Dat strafrondje dat maar nimmer op het moment zo gauw als het hem veilig zonder oren in paten zitten nimmer kist. Zie ik dat goed? Ja, en wel de eerste gelegenheid die mogelijk is. Dus er moet net heel lang Dirk misbruik van maatje. Dus de eerste gelegenheid dat mogelijk is en dat is een oor net hinderst. Hartstikke geen rjochten. Dus als je draait en je zegt van ik lees op bakboord. Nee, je hebt geen rjochten. Je moet iedereen voorbij gaan letten. En nou zorgen we, Tony Brundle je terugklappen. Maar even daarvoor, wie het de Ilkje die de Grietje Obers te pakken had. Of tenminste ernaast zit. Die kan draaien nou even uit. Die deze boord aan boord. Dus de Ilkje 2, die rukt op nu voren. Die doet het poer best, dit kampioenschap. Ja. En dat komt onder ik, omdat er voorin een heel soort fouten maken al binnen bij oren, scootjes. Ja, een tweede, een vijfde en een zesde plak. Mooi een opzitterke. Kennen ze de Grietje Obers de correct hem heen komen. Maar dan is de heeltje voort. Maar ze weten wel de snelle Lietse Lies van Tom Brundle nog achter hun te houden. Ja. Maar Tom Brundle kiest om in het gat te doeken. Kan hij op die de giekoer krijgen? Oei, het is ik wat dichtbij er. Maar hij vindt het gat. Ja, en daar komt ik alweer weer. Onderwiense skippen, zeg eens even, die komen daar op stuurboord aan. En dat is een hele linker manoeuvre. Want dan moet je heel snel voortwijzen. Daarachter het tuig van de Grietje Obers. En dat je al je goed hier. Maar daar toch met de Grietje Obers een heel soort extra meters maatje.
Brundel weet je van te profiteren. Want die had ik Jeroen de Vos. En dit is de Interesseert. situatie waar het Jedderoer hier is. Van die ene giet al. Ja. Dit is als je dan in die Olympische lust komt, steeds maar. Hè, dat vind ik niet een keer de oren nog in het kruisrak zitten. En de oren verder wie voort kan hele linker situaties opleveren. Klaas Peres. Zielt ik wat niet voor. Want zeker Heerskop kende ik maar net echt waar komen. Maar Klaas Peres kiest er wel voor om veilig achter zeker de te gaan. En daar is iemand die een rondje draait had. Of wat is daar nog aan? Nee, Nee, hij moet erachter. Maar ja, hij lag stil. De Emanuel. Ja, die zielt ik net een gelukkig kampioenschap. Dan moeten we eens even zien of we zo langzamerhand wat een volgorde krijgen kunnen. Maar op één nooit Ulberswaga, dat is wis. En Florian Zwart op het tweede plak. En op het derde plak het Zwart Wief. Nou, zo komen we een heel eind. Maar daarachter is nog een heel gevocht tussen de Eeltje 2, Tom Brundel, de Grietje Obers, mooie Arjen de Jong. Die zitten nog heel erg in gevocht met elkaar. En er wordt weer op raast. Oh. Deun boven achter op het helmhout. Ja, kom maar hier. Jongens. Afke zit er dichtbij. Afke boven. Ja, wie hij er in die een onvaring van de U3 achter bij de Emanuel op het helm houdt. Die Marijn Olsthoorn die zit er nog, dus die is net lonchère deze keer. En daar gaat Gerrit Huisman, die pakt zijn jongens, die denkt ik meid je meteen een rondje, ik neem die straf, dit weer een duidelijk verhaal. Het helmhout van de KL liep het nog goed, ze binnen schrokken, dat is duidelijk te zien. Marijn die zit ook even rechtop, die had last van zijn bil, had ik het zo zeg. Die viel een paar keer onder zijn achterwerk. Nou, ik zal hem maar net vreden. Dat is een beetje een rare vraag, net. Nee, maar, kibbel. Ja, dat vies toe, hè? Ik kan wel even zien dat alles oké is. Wie varen er nog in? Het helmhout liep het in elk geval nog te wassen. Zielen in elk geval trouw. Ja, ze tikken me Ik zal voor even aan. zien dat Marijn oké is. Wacht even, jongens, ja? We zullen heel even... ja, hier blaast. Kunnen we ernaast bouwen? Even hier. Marijn, ben je oké? Die jonge Jasper. Even tot 10 tellen, zeiden we. Even rustig aan. En zijn adviseur, Freedje, is alles oké? Zijn adviseur, die schot het ook even mij de hond. Zag van, nou, kom sa. Ja, de toemen gaat nog omheen. Hier er weer bij. Op bijna de finish staan. Die drinkt even wat. Ze wordt het helmhout wordt even controleerd, maar ze kunnen gewoon trossielen. En hier is er weer bij. Nevens mij tikkend mekaar ik net gigantisch hut hoor. Nou, hij vaart met volle snelheid erachterop. Dat geeft wel het. En dat mag Ja, gewoon dat geeft wel het. Oh, ik ben er net even. We zorgen het nou even weg. Ja, Gerrit Huisman, toch dat hij al aanvallen koer, dat hij erachter de koer, ja, dat koer net. En dat rekken hij het onbestuurbaar. Ja. En dan Maak hem kiest heel goed om daar nou weer bij te blijven. dichtbij van hoe Ja, dat hij wil in God doe ik het erachterdel. En dat ken het. Dat, ja, nee, dit wordt toch wel een klap. Ja. Nou, je kan heel... Ja, kom maar hier. als je er tussen zit, tussen het helmhout, want die wordt helemaal platdrukt. Ja. En dan hebben wij ondertussen trok kregen dat de finish erin loopt. En links in beeldje van Ulberswagen daar helemaal 4 voor de rest uit. Een hele ronde voor, zeiden we dan. Die onderwijs is nooit zien. Tweede, titel in de IFK's. En hier is de achterbleeuwer. Ja, hij laapt hem haast. Ja. En hier het finishskip. En dat is toch wel wat bijzonder, hè? Ja. Het is een... Het is toch, een het is ook een prestatie. mooi verhaal. Het is een, ja, nou ja, hij zei dat hij geen kampioen meer worden kan. Maar ja, als je staat er ook in, dan kom je nog een heel eind. Ja. Ik denk dat zijn eerste gedachte weer van bliksem, ik mag net degraderen. Maar als je dan 2 wedstrijden achter elkaar winnen, dan komen er weer andere gedachten boppen natuurlijk.
Ja, dan jij ik daar net bij natuurlijk. Hè? Bij de degradanten als je het Nee, eentjes zeker waren. net. Nee. En dan is het Jong Werffeest aan boord van de Waaksdom. En je ziet naar de achterrijn, Ja. de Woestone, de Lonneke. En dan is dan Jonge Jasper. de jonge Jasper toch een lietsbietje niet voor. Maar Ja. ja. Nou, die had hij net. Hij het wel zien die. Ulbeswaga. Ik ben benieuwd hoe vier dat ze nou nog matten richting de finish. En dan krijgen we nog een joggersvraag van wat had de KL, de Marijn Olshoorn erachter op het helmhout staan. Daar hebben we het van de week al eerder over gehad. Maar dat zijn cameraatjes, dat zijn GoPro's, zoals ze dat nemen. En daar registreren ze de hele wedstrijd mee. Zij hebben het wat uitdrukkelijker in het zicht. Die oren had wat platter op dek, maar daar kunnen ze hun eigen handelen goed mee analyseren. Maar ik eventuele onvarings- of protestsituaties, die worden daarbij mij broekt. Ja. Oh, even boven. Toen heeft ik een vraag. Ja, ik ga ook een kijkersvraag, Ilke. Maar dan van mezelf, want wie zeggen bij de Emanuel onboord één persoon die een helm op had. Nou, zien we dit eigenlijk helemaal net. Wilst het best wel heel gevaarlijk is, hebben we de Arroende dagen als jong, maar dit is echt uitzonderlijk, of net? Ja, ik ga nog nooit mijn helm op zilt. Nee, dat is... we zeggen trouwens wel een zielerij bij de Lietsere boordjes. En ik bij de jeugd wel meer. En dat is ik net zo raar, want die gieken, wat gebeurt er? We hebben een oorvaring Ja, van de Jestermartje, de Grietje Obers. En de Rede Wacht even. De protesten gaan hier heen weer. De umpire komt bij, maar ik weet net dat er het zoen had. De Grietje Obers en Jestermark protesteren Tjimmekoor. Ik hoor het net helemaal in de Sanderkoers toezien. Kregen de Jestermark nog rond, hè? Nee, hè? Toen je even heel duidelijk om te zien. Nou. Maar in elk geval wie het De zou dat vlaggen- Jestermark achterop de Grietje Obers gaan. En de vlaggen En de vlaggen gaat naar Jestermark. Ja, ik zie hem al wapper in. Ja, dan Nou, lees je er toch nog aardig mooi bij, Esther maar. En dan weer, ja, ze mat ik wat natuurlijk, maar ja. Dan denk je van het hele veld luidt aardig uit elkaar. En dan zie je zo'n koor toch zo verschrikkelijk deun op. Jester maar, krijgt de vlagen. En wat besluiten zij om te doen? ja, nou, zij hebben de vlaggen nog in het wand in elk geval. Er is ook nog een kijkersvraag van Gabe Hof. Waarom laten jullie niet de C en B en de kleine A live op tv zien? Nou, daar heb ik gewoon een hele keurige antwoord op. Of tenminste, hoe je het net maar eerst wijst. Maar wij moeten keuzes maken. En het yield groeit net daar in de hemel. En dan kies je voor de klasse die het meest in het eer springt. En dat is de Grutte A. Dus Gabehof, dat is de reden. Voor Zelsoen wij alles wel uitsturen willen. Als iedereen nou dat lid van Omroep Friesland Ja. wordt, dan kunnen we daar eens naar zien. Ja. Wils Ulbeswara, onderwijs is, naar de finish. Onbedriegen. Van al de startlines, hè. Van al de eerste ton al. Hij krijgt zit in dus de juist midden van de start ervoor en hij weer voort. Ja. Moest er juist er nog even in de slag met Sikke Heerskop om even op achterstand te houden. Maar nou wie het in één streekrechterlijn vanaf begin op kop. En zou we zien als hij nou wel juicht. Ja, we Hè? zullen Want het juist even er zien. Ja. blunders zitten. Ja. Maar het zal er toch wel een beetje meer blijdschap wezen bij Ulbeswaga. Misschien zien frustraties over alles wat ervoor gebeurd is een beetje kwijt is. Tja, daar heb ik een man voorop die jou te winnen een beetje, jongen. Die had de hand omheeg van nou, ik ben op koers. De Fox die het goed.
Dan wordt ieder Ja. vlaagje, want op het voorskip verneem je dat soms jadder dan op het achterskip. Peergraden heger, peergraden leger. Op zo'n man had je gigantisch vertrouwen kennen. Ja, zeker. Nou is dat, je dan even te heeg zitten, dan is het net zo slim. Of Nee, te maar leeg. op situaties daar, bij ton bij en ton zo. zeker. Maar dit is meer het onjaande. Ja, dat is de meters die het pakst. Ja. Hè? Wees toch correct voor een oor de orkest. Of waar iedere keer in een vervelende situatie komt. En alsof het een vleentug is dat toch etwa F-16's begelaat wordt naar de landingsbaan. Wordt Ulbeswaga richting de finish begelaat. Waarvan wij nog net helemaal het idee hebben waar het nou precies zit. Maar de Ja, fotografen stinken leer. ja, in ze elk zijn geval, er dus ze vlakbij. zitten er vlakbij. Hij maakt nog een slagje omheen Ja. straks. En dan zorgen we daar rechts de gele boei en het finishskip. Ja. Het gaat ik mooi, hè? Zeker. Ja, want je dikke vlagen meer in. Op het moment dat ik dat zie, gaat Gaat er haast lit er even onderkant Sjen. Ja. Of zullen dat hem bewust waren? Ja, dat deden ze vroeger ik wel eens Ja. even daarbij even bij het strandel. Ja. Even de publieksgroet Ja. na de finish. Oh en ja, dan wie dat de de hele publieksgroet? wien even de scoort nog even extra even op Ja, in je ja. neer lezen. Ja, en Ja, dat dat is is altijd natuurlijk wel mooi voor die fantastisch. scootjes, want je zitten ze wat vier van het wedstrijdveld bij Jesterzee. Dat de scootjes er dan even bij de varen, even ik waardering voor het publiek. Om even, ja, want dat is natuurlijk ook mooi dat er altijd een soort publiek is. En hier is het al wat moeilijker te Ja. zien. Dan is het leuk dat die scootjes even heel dichtbij komen. En dat gitter. Voor de laatste keer Trodderwien. Trodderwien. De waakstom. Ulbeswaga. En hij... Ik zou zeggen, hij zit klaar voor het juichen. Ja. Maar hij is nog... Het is on te finish, het werkje. Zo'n rink links zit bij hem om boord. En daar gaan ze. De waakstom. Ulbeswaga zien tweede oerwinning achter elkaar. Juster op het Tjoekomar en Joert weer. Ja, Ulbeswaga en nou in de handen vol omheen bij hem. Bij Ulbeswaga. Juster, Bleuner, stoïcijns zitten na zijn overwinning. Maar Joert liet het ontspannen en liet het er ik echt van te genieten. Ulbeswaga, hij wint voor de tweede keer op Tjoekomar. En dan de strijd erachter. Rugs in beeld uit het thuis. Heel lang voor ik op het linker bruine scootje daar, het zwarte wief. En daarachter Tom Brundel. Hier is er toch mooi uitgaan. Ja. De broers voor de kop nog op weg naar de finish. En vanuit het wetter krijgen wij te jaren dat Jester maar een strafroentje draait. Hè. Dus die hebben erkend dat zij fout zitten. Ja, hij is toen nog treden in het klassement. En dit worden hele dure punten Ja. voor Gerard Adema. Maar ja, zo'n strafpunten is meer. Ja, ziet het erop onkomen lid. Maar en hij ziet er net iets heel raar mee bij. Het ziet er wel wat in de middenmoot. Maar ja, toch in een aanval. En dan kan ik eens misgaan. Hier Florian Zwart. En die lid. Ik nog even het publiek zien dat er... Ja, dit is mooi. Prachtig. Ja. Je zit ik het zwelt zelf. Ik wil eens hier in een reek zitten waar het dan dag op dag misgaat en net wel. En dan is het zo fijn dat er eens even een goede dag tussen zit. Ja.
Want ja, vliegen hier ik of twee Jelien, wie het leuk dat ik op een puntje nou net degradeerde. Dus Nee. En nou 5e, 10e en 11e plak, dan is dan tweede plak is lekker. dat is lekker. En hij komt nou elk moment voor de finish. De Utentus van Florian Zwart. En Lucas Elke Jedder al zijn hier. Het is het oude skip. Daar gaan ze over de finish van Henk Rechts. Die het nou zo goed docht in de B-klasse. In de C-klasse. C-klasse, excuus. Maar het is nou al vast dat hij naar de B-klasse gaat volgend jaar. Ja, Dus dat is niet vast. Dus je ik een witte vlagen met een reerde punt erin. En dat jouwt aan. En jouw zijn noemers bij dat er skippen langs zij komen, wat langs zijde, want die worden dan controleerd. Oh. Op uitrusting en alles. Oké, dus dat is een soort dopingcontrole. Ja, dus nou ja, dan voor scootjes. En Net hier- voor de skipper. Ja. En hier het zwarte wief Jaap Hofstee. Over de finish. Ja. En ik daar wordt juicht aan boord. En dan laten we dat ik net vieren, want die hier juist er al een hele mooie uitslag, een tweede plakje en nou een derde. En Ja. die klimt een heel eind scoot aardig in het op. klassementje. Want Boppenhems toen dan nog Klaas Cuperus. Nou, die krijgt een dikke tik, joh. Ja. Vrouwtje Oorzingens toen Boppen, die krijgt een dikke tik. Walter de Vries zit nog een beetje in de middenmoot. En Gele Tadema, ja, die krijgt er ik punten bij. Dus het hele klassement gaat Joert Ja. behoorlijk op een kop. En wilst wij in afwachting binnen van de orenscootjes om te finishen, gaan wij naar Andor Faber. En ik dwarhaast wel te zeggen dat die bij de winnende skipper van Joert stiet. Klopt het, Jan Dal. Hij doet het truiden bij u. Heel bezwaar. Hij had het warm. Dus zei ja, we hebben hem onder controle. Maar die emoties in, wat voor emoties, Ulbe? Nou ja, ik wakker de eerste worden. Nooit zo'n weekend. Mooi, hoor. Ja, mooi hè? Onbedriegen, Joert Wer. Wie het een kopie van Juster? Nou, we rennen hut. En en als het nou wat lichter waar is, of wat meer wien. Beide keren kwamen we dwan en Juster ging we krijgen met de meer meisjes. Nou, dan sprong Joert even wat bij. Dan modderen we de hele week al mee natuurlijk. Nou, omdat die jongen ik vet van is en nou ja, dan komen er weer vreemde meisjes bij. Maar nou, het is nou helemaal geweldig. We komen hier alles in de macht. Makkelijk. Ja, spanning zie je er net in hè, Farien? Voor u is net zo. In de midden moet gebeuren van alles, nou. Ik heb net helemaal sjoel, maar ze nou een hoofdbureau op Nou, praat ik met die zoon Rien, die zei, wij verschillen wat van mening hoe er staat en hoe we die boppers de tonnen onzielen zoeren. Daar zei dus, lid mij maar, ik weet het wel. Pakte dat heel aardig uit? Ja, dat is wel een mooi slagje, nou. Maar als ik doe het al een paar jaar, dan zie je horen dingen als nog wat. Perie, hè? Ja, een paar jaar, ja. Ik schrok er eerst ervan toen we begonnen te tellen. Het is 48 jaar. Maar dan is het voor een dadelijk in de gaten van, dit moet we op deze manier doen. Ja, nou, je bent meer en die wil ik graag in die stad. En je wil geen protesten hebben en je wil die een paar jaar mee zijn. Dus dan ben je heel voorzichtig te worden. En daar voel een gotje. En onder mij lutsen ze krijgen te betiet aan. Die moest even deel houden op lijn. En dan dit waar krijg je zoveel gang. En wij gingen zoveel power gewoon aan de squatten dat wij lutsen erbij. En dan zet dit skip heel goed uit gang. En toen kon ik mooi de hechten houden. En ik zie boven me niks, onder me niks. Dus ik zie hartstikke vrije start. Nou, en dan weten wij hem zat te remmen dat we erg gang zetten. En dat Ceres dus gewoon uitrennen. Dus we stappen gewoon sinds als oren, hudder en heger. En dan hebben we de squatten heel los en de vak heel los en alles slaat hem bengelt. Maar hij doet het wel. Die het perfect doet. Wie er nog wel een fietsen maar de 6 gebroeders bij de boppers de tonnen, wat badden de? Nou, dat heb ik het eens, joh. Nee, ja, ging bij de nakkerfietsie mee, nee hoor. Ja. Hij draaide van je deel en dat koe kreeg net. Nee, nou, hij draaide, wij lagen in de bakboord en ik in het aanvaringsgebied. En ik moest dus wel een beetje wieken. En toen hebben we even de vlag even lutsen, dat er even een rondje die. Nou, de hier aan het eerste vol, want hij ziet het letterlijk vlak. Hij blauw bij de 2 aan het rijden, dus dat wie ik wel mooi. Maar daar kregen wij een beetje ruimte terug. En dan kerst hij het verder wie zetten natuurlijk. Weet je? Nou, dan krijg je wat gang en een beetje een gotje. En dan was het laatst onbedreigd dat de boel net kapot gaat, dan komt dat goed. Ne? Nou, hier met de Justeroer, je hem gelok uit dit soort wedstrijden, de die-oerwinnings. Smaakt het dan extra lekker dat je hem dit 2 keer achter kon flikken? Ja, zeker. En de weekend aan het om.
Bliksem, wat is dit? Komt er nog meer gevaar? Nou, dit ben wel hele mooie voor het klassement. Want wij eentje kennen we uitloeken dan, dat ben Santje punten. En tenminste nog maar 4 wedstrijden varen. Dat is de hoop voor het kampioenschap. Dat het net die 4 uur beslikken wordt. Maar dat het 5 dagen worden en morgen zou het volgens mij iets minder worden. Nou ja, dan ben we er ook wel weer bij. Tenminste, als we een beetje geluk hebben in die start, dan hoop ik toch weer erbij te wezen. En als we dan nog 1 of 2 wedstrijden goed zielen, dan houden we in ieder geval de middenmoot. En dan degraderen we net, want we staan toch heel dik op degradatie voor mij. Nou, net meer, want als het nou just hokkerscoets is, weer achterin eindig je binnen wat dezelfde, de Alen, de Lonneke, de Woeste Arne. Ja, daar hoef je hem toch net maar naar te zien, degradatie. Nee, nou ja, maar ja, wij kennen, ik wist het net, nou, en daar wil ik het meer over hebben, maar de vaart zijn morgen als je fluitje in de ronde, die is net helemaal muziek. Dus die kan er zo bij wezen. Ik stel er net van te zien, hè? Nou, in ieder geval doe je hem nou goede zaken, lokwensen, maar dit is het tweede dat je winnen. Ja, dankjewel, mooi hoor. Ja. Nou, een stuk ontspanner Ulbeswaga. Hij zet de humor er zelf een beetje van in. Wielste daarachter van alles gebeurde onder het interview van Andor. Want we hier de finish van de Jestermar en Grietje Obers. En ja, Elke, wat gebeurt hier? Ja, ik mag het even zien, maar Ze zij rijdt je geen elkaar? Trodewien. Ze boord aan boord. Ik bedoel, de Jestermar moet net zo snel draaien. En ja, die gaat te vlagen bij de begint Grietje te Obers. wapperen. Die begint te wapperen. Ja, dan wordt er even gecommuniceerd. Even onder de fok even trots, jongen. Ja, dat is de Hij reden helpt van. hem eruit. En oh, hier, oh. En dan hebben we nog een oor. Dit is de achterhandel weer. Ja. Ja. Maar ja, dan op de finish zeggen we nog een heel soort situaties. Ja. En de Jestermar, ja, ik al een rondje draait ervoor. Die liggen Maar ze toch wat. wapperen nou op hun bij de achterdekken met hun reden vlagen naar elkaar. Of wie een grap misschien. Ja, ik heb geen idee. Er weer wel wat Ze serieus ziet aan. het in elkaar. Ja, en het zit in tonnen, begreep ik. Dat dus de Grietje Obers in de tonnen ziet. Dat Jestermar... Maar die, nou drukt hem dus op Ja, de die tonnen. drukt Ja, hem, die ja. maakt wel merkteken rond Ja. die aan. Ja. Ja. En dan zit je aardig in de achterrijn en dan ben je nog zo aan het strijden. Ja. Dan denk je van ja, wat gebeurt er al hier toch op het laatst nog? Dan, ongelooflijk. Ja, Ja. het is een aparte zielerij betiden. Ja. Dat Ja, dus ze jou hier, ook voor niks. De Alen. de Alen binnenkomen joggen. Maar Ron Sieperda, ja, haar standaard als een van de laatsten. Is hij nou de laatste? Ik denk het haast wel, hè, dat hij nou als laatste binnenkomt. Of zitten er nog 2 achter? Nee. En Hij die- is de laatste. Daarvoor zeggen we Wietse Heerskop binnenkomen als ene laatste. En ja, toch wel wat verrassend. De jonge Jasper, daar weer voor. Die had echt een hele minne dag. Ja. Wil ze er zo goed voorstien? Maar het allerlei, of het laatste rak ik nog net op het allerlaatste plak. En dan just dan toch, wat is het, weet je net. Maar een hele grote achterstand, toch wel laatste worden. Ja, dan is deze klasse gewoon wat de sfeer voor dit schip. Ja, dus ze krijgen nou het eindschot. Nou ja, hoe dat hem verder alweer ontwikkelt, maar die protestvlagen en zo voor hinnen. Dat kun je van de Joensjen waarschijnlijk of jaren of dadelijk op de radio bij bij de collega's van de radio en televisie. Ik eindig je met de wedstrijd op een Sjoekemar. Eerste voor de 2e keer op dit Spoekemar. Ulbeswaga. Op het 2e plak de Utentus van Florian Zwart. Mooie dive voor hem. En het zwarte wief van Jaap Hofstee waard te redden. De rest van de klassementen kun je aanst alle jersen bij us op de site of vanzelfs op die van de IFKS. Morgen dan meldt Ilke hem weer op een ei. Dan mij Douwe Visser. Ik ben er even net. Sneun, zeg ik of Jerk jou graag weer. Ik wens je hem nog een hele mooie middag. En ik weet zeker Ilke Dijkstreek. Ja, ontmoen. Doeg.